olifantenjongen kan eindelijk weer lachen. Een prachtig verhaal uit het noordoosten van India. Een jongen met een bijzondere gezichtsafwijking kan eindelijk weer lachen, letterlijk en figuurlijk. Hij lijkt hier misschien vrolijk, maar dit enorme gezwel was bepaald geen pretje natuurlijk. De jongen had veel pijn en honger ook, want eten ging ook alles behalve makkelijk. Activisten vonden hem op straat toen hij aan het bedelen was en namen hem mee en noemden hem Ganesh. Naar Ganesha, de Indiase god van kennis en wijsheid met het olifantenhoofd. Uiteindelijk kwam het 9-jarige ventje in een ziekenhuis in Bangalore terecht en daar hebben ze hem fantastisch geholpen. Het zware gezwel is verwijderd en de dokters hebben hem niet alleen een heel nieuw gezicht bezorgd, maar ook een heel nieuw leven.